Welkom terug bij Vogelen met Limosa. Ik ben hier op vakantie in het uiterste zuiden van Zweden, op het schiereiland Falsterbo, een mekka voor vogelaars in het najaar. En daar zie ik hier op de voorgrond die gave, duidelijk zwaar getekende breedbekstrandloper. Voor mij een nieuwe soort, dus dat was erg gaaf. Op de achtergrond twee bonte strandlopers ter vergelijking. Kun je duidelijk zien dat die een stuk groter zijn. Ze hebben allebei een gekromde snavel. En de details waardoor die breedbekstrandloper heeft, die kun je eigenlijk alleen maar van heel dichtbij zien. Je ziet hier wel heel duidelijk het belangrijkste kenmerk, die enorme heldere zware wenkbrauwstreep met nog een extra streep op zijn kruin. En die strepen die ontmoeten elkaar net achter de snavel. Ook zag je die dunne vee lopen over zijn rug. En over het algemeen een nogal donkere en heel zwaar getekend veerkleed. Hey, weg gaat Daar vliegt hij de weg. breedbekspin. Hij broedt in kleine aantallen op de uiterste hoogvenen van Scandinavië. En hij overwintert in Zuid-Azië en Oost-Afrika. En daarom zien we hem in Nederland maar heel zelden. Een aantal waarnemingen per jaar, vooral in het Lauwersmeergebied en rond de Dollard in Noordoost-Groningen. Of af en toe als een dwaalgast elders in het land. Hier rechts zien we een jonge krombekstrandloper. We hebben krombekstrandlopers in overgangskleed van broedkleed naar winterkleed heel mooi gezien bij de Westhoek in Vogelen met Limosa 37. Dit is een juveniel. Je ziet dat hij wat groter is dan de bonte strandloper die daarnaast staat. Hij heeft ook een wat langere snavel, maar dat is een wat subtiel kenmerk. Bonte strandlopers kunnen behoorlijk lange snavels hebben. Maar het belangrijkste kenmerk is die hele mooie egale geschubde verenpatroon. Dat kun je hier heel mooi zien. Wat anders dan dat toch wat vlekkerige patroon van de bonte strandlopers. En hij heeft ook een nogal heldere witte wenkbrauwstreep. Hier in het fourageren is hij nogal compact, maar als hij staat, heeft hij vaak een wat slankere en langere bouw dan de bonte strandloper en is hij eigenlijk wat beter te herkennen. De krombekstrandloper broedt in het uiterste noorden van Siberië en overwintert het in Afrika en doet Nederland en Zuid-Zweden alleen aan in de trektijd, dus eind augustus, begin september en dan weer laat in april. Zo'n wat schaarse vogel in Nederland. De bonte strandlopers die zijn al in overgangskleed naar de winter. Dan kunt de grijze vlekken er al doorheen zien komen. In de zomer hebben ze een zwarte buik en daar zie je alleen nog maar wat schaduw van op de flanken. Dit is een zilverplevier. Prachtig beest. Ik ben heel erg dol op steltlopers in het algemeen, maar pleviertjes vind ik helemaal prachtig. In winterkleed, helemaal grijs, mooie geschubde verenkleed. We hebben nogal vage opname van de zilverplevier gezien in Vogelen met Paul Sager 50. Het is echt veel mooier. Typische plevierenkop, een mooie ronde kop met een korte snavel en een heel groot oog. Zilverplevieren die broeden in de Arctische gebieden en overwinteren voor een deel voor de kusten van Nederland. Dit is een volwassen exemplaar met nog behoorlijk veel zwart op de buik. Dat is kenmerkend voor het broedkleed. Ze zijn wat groter dan de goudplevieren en broeden dus veel noordelijker dan de goudplevieren. Die hebben in Nederland gebroed in het verleden, zilverplevieren nooit. Zilverplevieren kun je heel goed herkennen in de vlucht. Dan hebben ze een zwarte okselvlek. Ik ben nog vergeten te vertellen dat de krombekstrandloper in de vlucht een witte stuit heeft. En dat helpt erg bij de identificatie, want het is van dat type strandlopertjes de enige. Het is een absolute aanrader, Falsterbo. Zeker als je dit soort vogels nog nooit hebt gezien. Vanaf begin september tot en met half oktober is dit echt een geweldige plek. Er is ook nog een geweldige plek voor roofvogels. Die laat ik later zien. Dat was hem. Tot de volgende keer. Dag.